Hey Charlotte. Hey iedereen! Hey! Let's go party! You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and to hype me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such. And this is a beat you can't touch. I told you, homeboy, you can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know you can't touch this. Look in my eyes, man, you can't touch this. Yo, let me bust the funky lyrics. Fresh new kicks and bands, you got it like that. Now you know you wanna dance, so move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let the noise go on like that, like that. Hold on a minute, just don't fall on back. Let them know that you're too much, and this is a beat they can't touch. Break it down. Hammer time. Go with the flow. It is said if you can't groove to this, then you probably are dead. So wave your hands in the air. Bust a few moves. Run your fingers through your hair. This is it. For a winner, dance to this, and you're gonna get there. Wat zeg jongens, is het niet tijd voor een spelletje of zo? Ja, Ja, spelletje. Het licht. Aan de deur van dicht. Wat licht. Oké, een spelletje. Anders, waar ik vleugelen? Ja, oké, dat is goed. Zo. Kent iedereen de regels? Qua semi. Ja, leg maar toe uit Jonas. Ja. Ja, het is echt simpel. Het is gewoon zo, ja, waarheid of leugen. Er is dus één iemand die een vraag stelt aan de ander, persoonlijke vraag. En die persoon moet dus antwoorden met waarheid of leugen. Ja. Dan mag zij erop antwoorden met waarheid of leugen. Dus je mag kiezen. Ja, dus totaal naar. Oké. En dan moet Ahmed raden of dat juist of fout is. Ja. En als hij het juist heeft, dan moet je een shotje drinken. Ja. Oké, ja, ik wil beginnen. Ja, Marten, heb jij ooit seks gehad in het bed van je ouders? Nee. Dat is een prinken! Jonas, heb jij ooit seks gehad met het lief van één van je vrienden? Nee. Tijd voor mij, sorry. Oh, meen hij dat nu? Sorry. Allee, ja, kom maar. Fuck it. Fuck, sorry jongens. Charlotte, heb je ooit iets zo verkeerds gedaan en er iemand anders voor laten opdraaien? Oh, heb ik iets verkeerds gezegd of zo? Hoe kan jij godsnaam nu zoiets aan mij vragen? Ik dacht dat wij vrienden waren, hè, jong. Sorry hoor, maar waarom ben je nu opeens zo kwaad? Kom aan, alsjeblieft. Je weet ook nooit iets zeggen. Waar heb ik het verkeerd gezegd? Wat moest dat nu voorstellen? Jonas, allee, je moet er echt niet te veel van aantrekken. Zij is ook half zat, hè? Ze heeft echt veel gedronken daarnet. Ja, maar dan nog. Allee, ja, ik bedoel... Ja, je kent ons nog maar 4 maanden. Jij kon niet weten dat dat zo'n voordeel was. Je moet er niet te veel van aantrekken. Echt waar. Ik ken haar al sinds het middelbaar. Ik kan je vertellen wat er is gebeurd. Charlotte, het is tijd om een spel te spelen.
mijn woord dat het feest van je leven gaat worden, dat mag je heel letterlijk nemen. Nu is het... Wat? What the fuck? Wat is er hier gebeurd? Met? Jongens! Marten. Jongens, wat is er hier gebeurd? Wat denk je dat jij weg was? Was er hier plotseling het licht ging uit en we werden neergeslagen? Zoek dan eens de kleur te trekken van de eerst. Oh, waar is die? Ik vind haar niet. Ik kan ons op eigen kruis moeten onderstrekken, hè. Charlotte, bel gewoon de politie. Dat is echt niet normaal wat er hier is gebeurd. Bel nu de politie. Die persoon die hier nog is, zit sowieso in dat gebouw. Bel nu de politie. Waar de fuck is mijn gsm? Kijk, die is in die kast. Ja, ik lig er niet, Jonas. Ah! Sorry, even bekomen. Dat smaakt zo. Wat? Wat de fuck is dat nu weer? Charlotte, what the fuck? Charlotte. Jezus. Hoezo kan die ineens nu verdwenen zijn? We moeten gewoon de politie bellen. Wow. Wie ben jij? Wie ben jij? Als je jezelf vermoorden doet, dan nu, hè? Wat mag die verrassing nou wel zijn? Op het kant van Jonas natuurlijk, waar anders. Het Sint-Joseph's Instituut in Hamme. Brand. Brent was aan het slapen en we hebben hem achter het stuur gezet. Weet je eigenlijk of al die antwoorden kloppen? Wie ben je eigenlijk? Charlotte. Nu alsjeblieft gaan. Pas op, Ahmed, pas op! Wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? Nee. Alsjeblieft, nee, alsjeblieft. Nee. Alsjeblieft. Marta! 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 Stop ermee, stop ermee!
Nee! Marta! Marten, kom aan! Marta! Oh, ze is helemaal weg. Ah, Marten. Huh? Marta! Nee. Wat is dit? Wat is dit? Ahmed. Ahmed, ze zijn niet oké. Jezus. Nee. Wat is dit? Pas op, Ahmed, Adrie. Oh, verdomme. Smeer op. Hé, waar is ze naartoe? Kom aan. Nee! Marta! Kom aan. Marta! Smeer op. Nee, Marta! Ik trek het niet meer. We moeten de politie bellen. Rustig blijven. Wacht. Wacht, ik heb het. Kijk, Ahmed, ik zit hier helemaal vast aan die radiator. Ik kan nergens naartoe. Maar jij wel. Je zit op die stoel. Wat als je nu gewoon probeert met die stoel naar de gang te geraken of zo? Oké. Ahmed, ik kan dat. Ik wil proberen. Kom aan. De kerel komt toch niet aan. Ahmed? Ahmed? Kijk misschien eerst eens of die freak niet verderop in de gang staat. Aan het einde bij de trap staat er normaal gezien een brandalarm. Misschien kan je daarmee de conciërge verwittigen. Oké. Ik zie niemand op de gang. Ik ga naar de trap proberen schuiven. Ahmed? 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 Oh, wat? Wat? Luister naar me! Wat de fuck is er hier gebeurd? Ik weet zo allemaal niet meer. Ik weet zo allemaal niet meer goed. Mijn vrienden die zijn allemaal weg. Ik heb iemand onder aan de trap gelegen, maar die ademde niet meer. Ahmed? Ik heb de politie al gebeld. Die zijn waarschijnlijk onderweg. Maar misschien moeten we die figuur daar iets vastbinden. Nu wil ik wel eens weten waarom die eikel ons dat aangedaan heeft. Kijk.
Brent? Het is gelukt. Ja, blij zijn. Wat? Luister naar me. Oké, Charlotte, stop maar. Ik weet wel dat jij bent. Onderaf een maskertje van je. Wat? Hoe weet jij godsnaam dat ik dat ben? Misschien omdat ik deze hele avond wel speciaal voor jou geregeld heb. Ik begrijp er niets van. Wat? Wil je bewijs soms? Weet je toevallig nog wat er op dat briefje stond in hang? Ja, Charlotte, het is tijd om een spel te spelen. Je hebt mij gehoord dat het het feest van je leven gaat worden. En dat mag je heel letterlijk mag je heel letterlijk nemen. Ik weet dat je kleine zus alles voor je betekent. Wel, nu stel ik je de keuze. Je zusje of je vriendjes. Doe alles wat in dit briefje staat en er overkomt haar niets. Maar anders... Wel ja. Je bent waarschijnlijk niet overtuigd van een briefje. Maar... Als je teruggaat naar het pot, zal je zien dat je 3 vrienden zijn vastgebonden. Je gaat binnen, je haalt hun proppen uit hun mond en drinkt van de beker op het bureau. Daarna doe je alsof je dood neervalt op de grond. Als het licht uitgaat, loop je weg en volg je de instructies op het einde van de gang op. Zo, Charlotte. Wat een plot twist. Hey klootzak, hoe kan je ons zoiets nu aandoen? Laat me het verhaal even voor je herschetsen. 7 juni 2015. Jij, Marten, Ahmed en Brent komen terug van een feestje. Jullie waren alle 4 al goed zat. En jij besluit om dan met je dronken kloten achter het stuur te kruipen. Ja, onderweg reden jullie een of andere nutteloze oude vrouw aan. Ja, jullie besloten om als lafaards jullie wel niet zijn weg te lopen. En daarbij ook nog een keer Brent, godverdomme in slaap was gevallen, achter het stuur te zetten. Kijk, vriendjes die jullie zijn. Ja, natuurlijk Brent werd gevonden, opgepakt en heeft godverdomme 2 jaar in een gesloten instelling zitten wegrotten. Hij was onschuldig. Mentaal helemaal gebroken. Maar ja, dat maakt jullie allemaal niet uit. Hij was onschuldig. En dat is jullie schuld. Smeerlappen. En hij dan? Wat hebben hij er in godsnaam mee te maken? Ik kan het dan niet raden. Brent is mijn broer. Hij is mijn enige broer. En jullie hebben zijn leven verpest. Maar geen nood. Binnenkort ga je zelf weten hoe het is om onschuldig vast te zitten. Hij klootzak. Hij kan niets bewijzen. En mijn kleine zus dan, hè? Oh, daar is niets mee hoor. Naïef ding. Oh, trouwens, die vingerafdrukken daar, die staan overal. Zoals op dat mooie mes van je. Oh, en die leuke tekstfragmentjes. Oh, die staan op je iPhone. Maar ja, nog één ding. Ik zit vastgebonden. Ik ben een slachtoffer, meneer. Help! Nee. Hij vergeet iets. Dat briefje. Och, dat verdwijnt wel. Shit, hé. Ik begrijp er helemaal niets van. Allee, ik ben zo vaak bij Brent thuis geweest. Waarom heb ik nooit iets eerder van jou gehoord? Ik? Ik zat op internaat. Domme sukkel toch. Al sinds dag 1 dat jullie hier ontmoeten op Unief, plande ik aan mijn wraak. Oh, trouwens, nog één ding. Ik zal ervoor maken dat ik hier snel wegkom. Want elk moment
kwam mijn buurman terugkomen van overboord. En hij leek me wel een beetje verdacht. Shit. En trek maar een maskertje aan, zodat ze je niet herkennen. Shit! Shit! Hey klootzak! Hij had moeten sterven vanavond. Wat had hij mij aan het laten doen? Ik heb enkel ons zelf was gedaan.